Van harte welkom op deze zondag, de 18e door het kerkelijke jaar. De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het Heilige Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u, Christus. In die tijd, toen de mensen bemerkten dat nog Jezus, nog zijn leerlingen daar waren, gingen zij in de boten en voeren in de richting van Kafarnaüm, op zoek naar Jezus. Ze vonden hem aan de overkant van het meer en zeiden, Rabbi, wanneer bent u hier gekomen? Jezus nam het woord en zeide, voorwaar, ik zeg u, niet omdat gij tekenen gezien hebt, zoekt ge mij, maar omdat ge van de broden hebt gegeten tot uw honger was gestild. Werk niet voor het voedsel dat vergaat, maar voor het voedsel dat blijft ten eeuwigen leven en dat de mensenzoon u zal geven. Op hem immers heeft de Vader God zelf zijn zegel gedrukt. Daarop zeiden zij hem, welke werken moeten wij voor God verrichten? Jezus gaf hun ten antwoord, dit is het werk dat God van u vraagt, te geloven in degene die hij gezonden heeft. Zij zeiden tot hem, wat voor teken doet gij dan wel, waardoor wij kunnen zien dat wij in u moeten geloven? Wat doet gij eigenlijk? Onze vaderen hebben het manna gegeten in de woestijn, zoals geschreven staat, brood uit de hemel gaf hij hun te eten. Jezus hernam, voorwaar, ik zeg u, wat Mozes u gaf was niet het brood uit de hemel. Het echte brood uit de hemel wordt u door mijn Vader gegeven. Want het brood van God daalt uit de hemel neer en geeft leven aan de wereld. Zij zeiden tot hem, Heer, geef ons te allen tijden dat brood. Jezus sprak tot hem, ik ben het brood des levens. Wie tot mij komt, zal geen honger meer hebben. En wie in mij gelooft, zal nooit meer dorst krijgen. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Beste kijker, luisteraar. Als kind groeide ik op in het dorpje Vlodrop. Toen we aankwamen in 1958, hadden we als een van de eersten een antennemast op het dak. Om niet te zeggen, we waren de eerste. Juist voor tv. Niet verwend met beelden, moesten de kinderen het in het dorp van andere situaties hebben dan tv of nu laptop. Waar genoten ze van? De kermis. Maar ook het kindercircus. Als je daar achteraf over nadenkt, denk je, het was toch wel heel eenvoudig. Maar als kind van toen vonden we dat fantastisch. Ik herinner me nog de kloon die de ring inkwam met een bal bij zich die hij wilde oprapen. Maar telkens als hij zich bukte om die bal te pakken, met die grote schoenen van hem, rolde die bal altijd weer een stukje voor zijn handen uit. En wij konden daar vermakelijk om lachen. Ik denk, kindervreugde moet ook bij volwassenen kunnen blijven. Maar de volwassenen zien heel veel uit beeld verdwijnen. Wat hun, wat u vertrouwd was. Een van de vertrouwde zaken was toch leven met God. Leven met de liturgie van de kerk. Leven met de verkondiging met de Christus. Voor zover het toen de mensen natuurlijk ook bereikte. Mijn vader getuigde achteraf dat juist in die periode dat ik nog kleinkind was, ook achter in de kerk al mannen stonden die onder de preek naar buiten gingen, sigaren stonden te roken en dan na de preek weer terugkwamen. Zegt ook iets over de geloofsbeleving van toen. Laten we in godsnaam niet het verleden alleen maar
als fantastisch omschrijven. Het is niet altijd eenvoudig geweest om tot geloof te komen. Je kunt wel deelnemen aan de buitenkant, of je daarmee de binnenkant ook raakt. En dat zien we dan ook wat in het evangelie van deze zondag zich voltrekt. Alle mensen, ook de hoorders bij de Christus, verlangen net als u en ik naar geluk. We willen leven. We willen goed leven. Het leven de moeite waard kunnen vinden. Maar hoe is het spreekwoord? Bezit is het einde van het verlangen. Hoe lang blijven wij tevreden met iets? De nieuwe meubels die we tegenwoordig overal kunnen krijgen en die geweldig grote warenhuizen uit het Zweedse land. Het is niet gemaakt voor de duurzaamheid, maar voor kortstondigheid. We zijn er vaak snel op uitgekeken. We hebben het gepakt en beschoppen het zelf ook weer weg, als het ware. We willen weer nieuw, willen weer anders. Er zit onrust in ons mensen. In alle mensen leeft echter dat verlangen naar geluk. Maar zodra we ons niet meer vervuld weten, moet weer wat anders komen. Dat beter is, sneller is en God weet wat. De reclame werkt fantastisch. En je wilt natuurlijk niet achterliggen in al die dingen niet. Wanneer wij kijken naar wat de kerk ons te bieden heeft, mensen willen het vaak nog niet meer pakken. Bij kindercommunie zie je het dat ze stuntelig, ondanks oefenen, de hostie tot zich nemen. Hoe vaak je niet probeert te zeggen, het is niet iets, het is iemand, lichaam van Christus, kijk je ze verbaasd aan. Het wordt immers niet voorgeleefd, ook niet door hun naasten, de volwassenen. Met al ons doen en laten lijken we toch het geluk niet meer te kunnen vinden. Waar ons hart daar vraagt. We vragen heel veel en we krijgen ook heel veel. En diep gekeken bij mensenharten is geluk vaak toch ver te zoeken. Omdat we niet datgene ontvangen wat werkelijk vervult. Ik ben met u alle dagen, in zoet en zuur, in lief en leed. De persoon van die Christus wordt ons mensen steeds verder vreemd. Hij wordt ons als het ware onthouden. Ik zal u een voorbeeld geven. Een man ligt in het ziekenhuis en krijgt op een dag het verlossend bericht. De eens doodzieke mag nu opeens genezen verklaard zijn. Hij mag naar huis. Daar is hij blij mee, maar die vreugde wordt pas waar wanneer hij zijn vrouw kan bellen om met haar dat geluk te delen. Mensen, dat is een geheim. Je hoort bij een ander. En die ander moet met jou lief en leed kunnen delen. Nu weten we dat alle mensen, hoe fantastisch ook, vergankelijk zijn. Bent u alleen thuis? Hebt u nog een partner? Hebt u herinneringen, maar in het nu niet meer? Dan weet u wat gemis kan betekenen. En als we dan zien welke houding en rol Jezus voor ons wil zijn, dan zou je toch van harte wensen dat mensen met hem samen leren leven. Dat ze altijd weer contact hebben met iemand die weet wat ons raakt, wat ons overkomt. Ook dan kunnen wij voldoening blijven vinden. Je hoeft het immers niet alleen te doen. We zijn onszelf niet genoeg. Met alles wat we hebben, totdat iemand mijn ikje komt vervullen, aanvullend er kwam. Voor de priesters en de religieuzen moet dat God zijn. Met heiligen eromheen, natuurlijk onze hemelse moeder Maria. Je hoeft het niet alleen te doen. Voor gehuwden geldt dat evenzeer. Voor hen geldt het dan natuurlijk als de partner, maar voor beiden geldt ook de God met ons. We zijn onvolmaakt, totdat we volmaakter worden door hem. En om te groeien, voor het lichaam heb je voedsel nodig. Om te groeien in de geest heb je hem nodig.
met name in de heilige communie. Weet u, vroeger, moet ik al zeggen als jongeman, vroeger bracht ik nog communie op eerste vrijdag. Nu, in mijn omgeving, zijn er nog een paar. Maar dat de massa die thuis zit en niet meer kan komen, dat de moeite waard vindt, even belt of zich bekend maakt, kan ik niet meer zeggen. Het is een teken. Ik klaag er niet over, ik klaag ook niet aan, maar het is een teken. Ook die goede, lieve mens, die nood heeft aan warmte en aanvulling, heeft niet gezien en begrepen dat je met Jezus zoveel moois in je leven erbij krijgt. Hij kwam naar ons toe. Het geluk kwam op ons af, als brood uit de hemel. Laten wij die ontmoeting koesteren. En als u denkt, toch, ik heb toch de preek gezien van de week. Misschien moet u zich toch eens melden om thuis de communie te mogen ontvangen. Goed voor u, goed voor de omgeving en goed voor uw priester, die zijn dienstwerk met vreugde weer mag vervullen. Mensen, maken er iets van, samen en met de Heer. Amen. Ik wens u een hele goede zondag en doe er iets mee.